Ik had wel zo'n 1100 brieven gekregen. Zo wou en wel eens tussen mijn bloemen komen schoffelen. Ik wil een relatie in de tuinman. En er was ook een, die wou mij wel eens 50 tinten gries komen demonstreren. Die was nog onnuzelig. Ik wil toch een relatie en een schilder. Die snappen het niet, hè? Dat schreef ook een van 73. Die wou zijn pieringske wel eens even komen uitgroeien. Musseltjes proberen te vangen. En als ik jet vis vind, dan zien dat mosselen. Verrast mich dan met een postjeskampies. Maar het zijn niet alleen maar oude die schrijven nu. Ik krijg ook brieven van jonge mannen. En jonglui die zijn veel directer, to the point. Dat is Engels. Die zijn recht voor zijn raam, die gewoon er graag op het doel af, die schrikken neus vertrekt, die zijn ongeremd. Zo schreef Erne in zijn brief dat hij eens een gooi beurt wou. Ik dacht, poepoe, poepoe. Ik denk, maar die kom ik niet weg. Ik denk, die laat ik komen. Maar goed, om een lang verhaal kort te maken, het kwam tot de afspraak. Ik was me al op van de zenuwen. 2 nachten niet geslapen, uitslagen in mijn gezicht, camouflagestief op mijn bukkelen. Ik dan naartoe. Ik sta voor die deur. Nerveus. Om zenuwachtig van te worden. Het lukte me maar juist om op die bel te duwen. En hij deed open. Zo'n stukje. Ik loer, ik zeg, hallo, zo. Hij kijkt me aan en hij vroeg, komt hij voor die grote beurt? En ik, dan kom er achter me aan. En ik, oké. En toen duwde hij mij in de dwel en een met een fles allesreiniger in de hand.